eerste ontmoeting met Rick is dat hij in mijn oor fluistert en zegt... je maakt kans op een joker. Zelfverzekerd. Manipulatief zou ik zeggen Teun. Nora, observerend? Nee. En toen meteen bam, wie is de mol? Tot eerder vandaag was er nog geen mol. En die hebben jullie zelf gekozen. Het spel is een en al mindfuck. Ook wel een reden voor een feestje. Met een broek vol zilverbergen. Maar dat schept wel een band, hè? Wat is dit voor freakshow? €900 voor de pot. Ja, ik denk dat het een goede eerste opdracht voor de mol is geworden. Hé mol, ben je klaar voor je molbriefing? Nou, we gaan ervoor zorgen dat jij tot in de puntjes voorbereid bent. Dat betekent dat wij elkaar ook regelmatig zullen spreken. Misschien wel je belangrijkste opdracht. Probeer niet op te vallen. Zorg dat je acties onopvallend zijn. En als ze opvallend zijn, dat je het juiste motief hebt. Guys, Die Dorian. aflevering 1 overleefd. Cereal. Ja, lekker man. Cheerio. Heel goed. Het was ook wel heel knap geweest als je dat niet had overleefd. Ja, alles kan. Alles kan. Ook wel jammer dat er eigenlijk niemand weg is, toch? Really? Vind je dat jammer? Wil je naar huis? Oh. Prima. Hebben mensen een joker gekregen? Hoe zit dat? Hoe zit dat? Want Ik maak er geen kans op. Wij wel. In die toektoets. Nee, In de eerste. in de in de eerste allereerste. opdracht. Nee, dat kan niet, want daar was nog geen mol. Nou, je kunt er... Wat gebeurt hier? Oké. Ik krijg een nieuwe telefoon. Oké. Alright. Maar niet onze eigen, jammer. Oh, oké. Het zijn 3 telefoons. En Kijk, het zijn... voor jou. Oké, nou, dan pak ik ook wel een. Ja, Er zit een bericht van Rick. Goedemorgen. Vandaag bezoeken jullie 6 bezienswaardigheden in de stad, in 3 groepen. Elk groepje bezoekt 2 locaties. En vanaf elke locatie moeten jullie een panoramafoto maken. En op die foto moeten jullie met je lichaam een woord uitbeelden. Elke foto van de bewuste trekpleister met een woord kan geld opleveren. Totaal maximaal €1500. Er is ook nog een bonus te verdienen. Als jullie binnen 45 minuten bij me zijn en samen de laatste panoramafoto maken met de woorden Benom Pen, waar jullie alle 10 op staan, verdienen jullie €500 extra. Veel plezier in de toektoek. En hopelijk tot straks. Oké. Willen jullie een groepje vormen? Moet je dan... Kan. jullie een groepje? Willen jullie één iemand maken? Met z'n drieën? Sam, ik wil wel bij jou het groepje. Ja, ik heb al een groepje, sorry. We hebben al gebokst. Hier. Oh, jullie 3? Sam, ik wil wel even bij jou het groepje. Ik wil eens even wat meer eventjes bekijken hoe het met hem gaat. Toen zei hij meteen, nee hoor, ik heb al een groepje. Dat ik al dacht, oké, vriend, dat is duidelijk. Even kijken, ik wil ook wel bij Ray. Ik wil ook wel bij Ray. Ik ook. Dus één iemand moet bij Nora en bij mij. Ja, is goed. Oké.
Yes. En het grappige was dat Teun overbleef met Nora en daar kwam toen Stijn bij. Nou goed, allemaal goed en wel. Ik ben wel de letter O, hoef ik weinig voor te doen. Ik ben al rond. Jongens, de tijd loopt, hè? Succes! Oh, let's go, please! Oké. We moesten ons verdelen in 3 teams. En dan moesten we naar toeristische plekken in de stad. En daar waren woorden en die woorden moesten we met ons lichaam uitbeelden. We hebben wel een beetje een idee hoe we letters überhaupt uit gaan beelden. Hoe doen we de A? We gaan lopen. Zo. Ja, ik denk A. Zo, hè, de A. L zitten. Zo. Ja, L zo, zitten. omhoog. A, B, ofwel... Ja, zo, denk ik. Zullen we dan even gewoon kijken wie doet welke letter? Ik ben goed met beeld. Ja, kun jij even Ja, dat ga ik. Hier. stoppen? Ja, van het panorama. En dan kijken of je hem kan stoppen. Maar ik gebruik die panorama eigenlijk nooit. Ja, maar ik maak sowieso wel een letter. Maar dit komt goed. Het is niet moeilijk. Jongens, dit komt helemaal goed. Dit komt goed. Oh, jongens, we zijn ergens. Ja. Ja, oké. Let's go. We kwamen aan bij de eerste locatie, een tempel. En daar zochten we naar een kaartje. Hallo. Oh, daar, ik zie het. Oh ja. Oh ja. Nou, dat kaartje hadden we relatief snel gevonden. Welkom bij Wat Phnom, ook wel bekend als de tempel op de heuvel. Achter de tempel zijn stupa's te vinden. Een stupa bevat vaak reliquieën van belangrijke boeddhistische figuren. Kies 1 van de 3 woorden en beeld deze uit met je lichaam. We kunnen kiezen tussen down, stupa of heuvel. Een kort woord, een middellang woord en een iets langer woord. En hoe langer het woord, hoe meer geld die waard was. Met je lichaam. Dus ik denk dat... Hé, maar doe jij dus nog die S? Want dat is best wel... Zo naar voren. Nee joh, een A, dat is Ja, maar hoe gaan we... YMCA. Maar, hey, hier begint het al slecht, hè, met de H. Hoe ga je die H doen dan? Welkom bij het Nationaal Museum van Cambodja. Dit is 1 van de 3 woorden en beeld deze uit met je lichaam. Land, kunst, welkom. Nou, zullen we gewoon Op de welkom hoogste gaan? Zeker. Welkom. Moeilijke letters in? B, Die hebben we allemaal gedaan. Nee, allemaal niet zo moeilijk. E-L-K-O-M. Zullen we stupa doen? Ja. Dus dit Want is kijk, de A's S. van YMCA. Ja, Lijkt dat maar je moet zo? dan iets meer zo. Die woorden moesten we dan een foto, een panoramafoto van maken. Oké. Jullie moeten een beetje op stand. Oké. Dus het is een foto dat je van links naar rechts beweegt, zodat je een groot, breed panoramabeeld hebt. Nee. Nee, je moet achter hem langs. Oh, sorry. Opnieuw, terug. En die moesten we dan opsturen naar de groepsapp. En dan moesten andere groepen raden welk woord wij hadden uitgebeeld. Oké, maar Ja, wees ga duidelijk. maar. Maar zeg een naam erbij. Zeg een naam erbij. Ga maar, Roos. Meer gebogen? Ja. B. Go. Ja. Liggen Ze achterwaarts. moesten snel naar de volgende letter, zodat ze niet in beeld waren. Door. Oh. Maar was je dan niet al met je view, zeg maar, verder dan de letter die je moest hebben? M. Door. Daar hebben we eventjes mee gesteggeld. Snap je eens rechtop staan of niet? Weet ik niet. En dat was het. Nee. Komt er wat uit? Nee, want je ziet jullie bewegen. Je ziet de O, de M. W zie jij in je eentje. Als je toch om en om. Kan jij de W in je eentje zo? Ja, laten we dat eens proberen. Dat is beter. Je moet beter regisseren. Ja, je moet even goed reageren. Ja, cool. Ik heb 3 keer gezegd dat je achter me langs gaat. Nee. Loop nu. Je moet echt even Je hebt gelijk, maar... Naam en dan loop nu. Gewoon staan Help en pas ons er gaan als doorheen. ik ja zeg. Ja. Jullie gaan al. Ja. Wat we hebben gemaakt, dat was tempel. De andere 2 woorden waren wat korter, maar daar konden we ook veel minder geld mee verdienen. Snel. En voor het woord tempel konden we €250 verdienen. L? Heb je de L? Ja. Oké, wacht. Dit is wel een half arm. T, E, M, Wat is V. dat? Dat is een P, dat is een P. Ja, dit is geen M. Ja, maar ik stond wel zo, vriend. Ja, mochten we die foto weer opnieuw maken, want die is niet bruikbaar. Daar zou de groep nooit tempel van hebben kunnen maken. Oké, 3, 2, 1. Ja, go. Ja, dit werkt goed. Je moet wel praten, Sam. Je praat Ja, je niet. moet zeggen wie je gaat. Gewoon blijven staan. Verder van mij. Kijken. Gast, alle X staat erop. What the fuck? Sorry, maar ik ga heel snel. In die taxi. Ja, ik ben Ik heb dit... Goed met video. En Sam die zei gelijk, ik wil foto's maken, want daar ben ik super goed in. Nou, ik weet helemaal niks. Ik weet niet precies wat hij deed, of hij nou heen en weer liep of niet, maar het ging gewoon niet goed. Ja. Ja. Sneller. E, ja. M, L.
onder mensen. Meer naar onder, meer naar onder. Ja, heel goed. In een puntje, Rels. Pak de M. Heb je de M? Ja. YMCA. Ja, dit is niet te doen, jongens. Nee. Ik zie een W, ik zie een... Maar de E staat er niet eens op. Nou, ik denk dat hij gelukt is. Kijken. What the fuck? Ik dacht eerst van, ik moet ze gewoon langslopen. Maar dat lukte helemaal niet. Toen zat de rest gelijk al van... Wat zit je te doen? Wat zit je nou te doen? Je kan het helemaal niet. Je zei toch dat je het kon? Jongens, weet je wat de truc is? Jullie moeten dichter bij me blijven. Ja, en dichter bij meer elkaar. in een rondje. Oké. Ja, dan gaan we. En geef cues. Ga. Toen vervolgens dacht ik, oké, wacht. Misschien moeten we het zo doen dat ik stil blijf staan. En dat was de truc. Zit dichtbij, van mijn gevoel. Nee, schat, echt niet. Nee? Dat zien we nu. Kijk, nou, dit is best wel klaar. Goed. Ja, hij is gelukt. Ja, zie je? En toen lukte het Sam in één keer wel. En wist ook technisch gezien waar het hem in zat. Dus dat vond ik wel een beetje apart van Sam. Hoe kan je kijken? Stoel. Ah, ik vind hem prachtig. Ik moet doorlopen. Dus het moet sneller, jongens. Ja. Snel. Ja, hup, liggen. Of de haar, ja. Ja, door. E, maak een E. Nee, maak een E. Ja, en nu Nora. De L. L. Daar, in die Jij de lijn. L. Jij de L. Hij is geweldig. Dit kan. T-E-M-P-E-L. Money. Oké, nee, wacht. We gaan hem sturen. We gaan hem sturen, wacht. We krijgen nu een foto binnen. T-E-M-P-E. Maar Het is een bosje. Wat is dit? Ja, dit is gewoon een misding. Oké, we Wil gaan jij hem sturen. besturen? De anderen sturen nu ook eentje. Oké, zullen we eerst... We gaan gewoon door, toch? Dan gaan we Ja. We sturen nu. Wij moeten hun woord raden, oké. Wat is dit? Een S? Een S. T. U. P. Stup. Stupa. Stupa is een tempel. Stupa. 100%. Stupa. 100%. S-T-U-P-A. Ja, go. Money. Yes! Ja! Yes! Zij gaan het doen. Lekker bek. Top. Dus wij hadden 100 euro verdiend. Wat is dit? Dit is tempel. Dit is ook nieuw. Dit Zal ik moet het tempel. zeggen? Daarom. Zeg maar tempel. Mag ik het zeggen? Ja, doe maar, tempel. De tempel. Yes! Ja! Tempel. Wacht, Stupa. Is hij goed? Ja, die is 100% goed. Voor 250 euro goedgekeurd. Ja. Toch weer geld in de pot. Wat Bottom Park? Ja, wat boterpark. Wat was het Waar moeten we nu heen dan? Helemaal rechts. Mekong River. Ik zie nog niks van de groep van Bridget binnenkomen. Wat zijn zij traag? Opvallend traag. Moet meer spatiëren. Ik moet sneller kunnen. Ja, dus wij moeten gewoon sneller Niet bewegen. korter doen. Land? Land is dat korter? Ja? Zullen we dat Ja, die proberen? is Ga op de L zitten en pak jij al de A. Daar was wel minder geld aan verbonden. Maar ja, uiteindelijk ging het er natuurlijk ook om dat we wat goed hadden. Dus we hebben voor het woord land gekozen. A. En? Tuk 2 is Ray, Maaike en Bridget. Dat zijn wel een beetje de 45-plussers die misschien niet zo die handigheid 5 hebben. keer de boomers. Ga maar hangen. D. Nee, ik zie jou niet met de A. Niet? Nee. Ja, Je bent moet sneller langer gegaan. staan. Bridget probeerde maar dat te fotograferen en het lukte maar niet. Nu. Dat je denkt, je hebt toch best wel veel foto-ervaring. You know the drill. En dat lukte maar niet en het lukte maar niet. Wat is er aan de hand? L, A, N, D. Zullen we deze doorsturen? Ja, dat proberen we. Deze zie je best wel. Dan gaan we nu meteen rennen. L-A-N-D, doe dat maar. Ik was er echt niet tevreden mee, maar ik dacht, ja, ik ging ook akkoord met het feit dat we door moesten, want de tijd tikte door. Dat we even een tactiek moeten vinden is helemaal niet raar. We staan Stuur een foto. C, A. Ja, die derde. L. Ja, dat is onleesbaar. Dat is onleesbaar. Nee, N. Nee, O en O. Is dit een O? Nee, L-A... Ja, Oké, sorry. wij gaan ons ding doen. Wij gaan ons ding doen. Oké. Oké, Mekong. Ik zeg, dit is niet te lezen. Als ik ons zou zien, zou ik ook denken, hier zit gewoon iemand te mollen. Ja, maar we hadden echt geen betere. Te erg. Denk ik, nou, waarom stuur je dan niet in ieder geval iets? Want nu is er helemaal niets doorgestuurd. Wat is het lang rijden, hè, jongens? Ze zijn zo door die tijd heen. Ja. Ja. Geen idee. Nora. Ja. Ja. M-E-K. Doe een K. Een K. Ja. Ja, rennen. Ja.
Onderdoor. De N, wat is de N? Dit is de N. Ja. Het woord Mekong, daar kon je dus ook het meeste geld mee verdienen. €250. Dus wij dachten, top, dan hebben we €500 en dan kunnen we daarna door naar de foto voor Rick. Doe maar daar. Ja, prima. De G. Ja. Volgens mij hebben we hem. Kijken? Ja? Ik denk het wel. Paleis. Ja, gelukt. Had je niet verwacht, hè? M. Ja? E. What the fuck? Deze? Ja, sturen. Oké. Ja. Yes. Stuurt. Hey, Oké. We moeten nu naar Rick, hè? En Rick was bij het paleis. Wat zei hij nou op het filmpje? Ik ben bij het paleis. Dat doen we in de toek wel. Ja, dat is goed. P. A. Pal. Wat is dit? Nee. E. Wat is dit? Een E, toch? E. Ja. Royal Palace? Ja. Paleis. Paleis, dat is een I. Paleis. Paleis. Maar dit is toch... Ja, paleis. Fucking... 100% I. Het is een maat. Sure? Paleis? Ja, paleis. Ready? Money. Ja, Paleis. Sorry, jou zeggen. €250 gescoord. Rennen. Dora, ga. Onder mij door. P, M, E, K. Oh, shit. Blijf maar daar, ik haal hem wel. Ja. Hoofd. Ja. Kan ik weg? Nee. Ja, jongens. Deze is echt heel goed. Ja? Nee, die ga niet herkennen. Je bent niet snel genoeg. Nee. Zal ik het een keer proberen voor de grap? Ja, is goed. Nou ben ik er klaar mee. Laat mij het maar doen. Ingedrukt houden, hè? Ja, ik weet het. Ja. Verder weg. Ja. Dat zou toch moeten zijn. En toen ging het best wel oké. Toen lukte het wel, dus dat vond ik een beetje verdacht. G. Ja, doen. Ja? Dit is met Bridget erop. Oké, nou ja, dan gaat het wel goed. O of A, paard. Ja, maar als je de A doet, doe je hem toch hetzelfde? Ja, dit kan wel een A zijn. Waarom zeg je dat het koor of paard? Paar? Zal ik paar reageren? Ik vind voor meer passen, maar... Ik doe paar. Ik zou naar Rick gaan. Dat is €500 als we met z'n allen doen. Ja. Veel meer money. Oké. Prima, maar dan gaan we naar Rick. Je kunt die wel sturen. Maar Nou, dit gaan we niet sturen, toch? Moet dat? Probeer maar. Zie je geld iets van letters? Ja? Doe. Mag ik? Fire it off. You never know. Daar werd niet op gereageerd. Maar uiteindelijk dachten we, oké, jongens, we moeten door, want we moeten ook nog naar die groepsfoto met Rick. Ja, zo. Ik durf niks meer over A's en O's te zeggen. En die tweede weet ik niet. Kijk maar wat jullie Ja, denken. die vind ik ook heel raar. Die is ook niet gelukt. We sturen die gewoon is ook foto's niet die gelukt. niet zijn gelukt. Ja, hoe moeilijk is het? Ik kan hier ook helemaal niks van maken. Oké, Let's go naar Rick. Let's go. Is er al iemand? Nee, we zijn de eerste. Wij kwamen daar aan en wij zien dat Rick nog helemaal alleen staat. Top, we zijn in ieder geval op tijd. Hey Rick. Hallo. Jullie zijn mooi op tijd. We wachten even nog op de rest. En toen dachten we, ja, de rest zal toch vrij snel binnenkomen. Dus laten we dan in ieder geval zorgen dat wij alvast goed staan. Sophie ook al. Ik doe de M. O. En daar werd op gereageerd als paar. Dus dit is best wel gek. Ja, Toek wie 3. zit daarin? Toek 3 is diegene met... Zijn ze er? Nee. Sam. Zijn bij die 3. Sam. Ja. Waar zit het? Oké. Ja? Ja. Wij zijn van Phnom. Wat? Wij zijn van Phnom. We moeten Phnom Penh maken. Kijk, we doen het vast voor. Ja, oké. P. Dit is een M dan? Nom. Maar dit klopt niet, want er moet een H bij. Waar dan? Nee. Jawel, PH. dus P-H-N-O-M. 100%. Nee. 100%. Don't lie to me. Nee. PH. Is niet met een H. 100% met een H. 100.000%. Jij had dat fout. Jij zei dat eerder ook al, maar dat klopt niet. Er was iets van discussie of het nou met een H of niet was. Phnom is met een H. N-O-M. 100.000%. Sowieso met een N en niet met een H. Ik meen toch ergens ook gezien te hebben dat dat zonder was. Oké. Focus. Discussie doen we hierna. We hebben 9 mensen. Sorry, we hebben 10 mensen, we hebben 9 letters. Dus 2 mensen moeten 1 letter doen. Moeten nog voor die tijd moeten we nog de Phnom Penh halen. Ja, dat gaat nooit lukken. Teun, welke letter is Dit is een dit? H. Welke Maar dan doen wij letter toch is een dit? H. Wij zijn P. wij zijn Maar wij doen de H. We gaan er vast staan.
Kijk, daar staat iedereen, jongens. Moeten wij in rennen? Ja, de H moet hier. PH. En ik ben de N. P. Gabriel O. Naar het midden rennen. Thanks. Thank you. Thank you. Hier gaan staan. Juist. Wij gaan niet voor We hebben een E nodig, een N en een H. Teun, waar was je al die tijd? Die pakte de regie, jongen. Eén been naar voren en de andere hand ook. Top. Een N van Nico is een... wacht. Nee, hij is P. Ik ben de P. N. Top. Jij bent nog eerst. O. Ik schrok daar wel een beetje van. Maar tegelijkertijd dacht ik, ja, we hebben dit wel echt even nodig nu. We moeten dat woord gaan vormen. Stop. P, N. Wij doen H, P. Rick, take it away. We gingen gewoon op één lange rij staan. En toen ging er eigenlijk niet zoveel fout. Sterker nog, het ging heel goed. Maar dat snap ik ook wel, want het zou een beetje gek zijn als de mol voor een hele grote groep gaat lopen mollen. Deze is gelukt. Kandidaten, vanaf 6 bezienswaardigheden hebben jullie foto's gestuurd. 3 woorden daarvan zijn goed geraden. Dat is het bedrag van €600 voor de pot. Jullie hadden al een bonus van €500 voor een foto die werkelijk fantastisch genomen is. Dat mag ik wel zeggen. Oh, genomen. Dat betekent bij elkaar voor deze dag €1100. Het had 2000 kunnen zijn, maar ik zeg met dit weer, bloedheet, goed gewerkt. Goed gewerkt. Voor wie? Ja, zal ik het ophalen? Ja, ben jij Lekker, jongens. de schatbewaarder? Zeker. Oké, hoor, alsjeblieft. 2000. Toch lekker. Dan een mededeling. Ik ga jullie allemaal vanavond weer zien. En ik wil de mol veel succes wensen met de kraak. Tot later. Met wat? Met wat? Kraken. Met de raken. kraak. Met de kraak. Mag ik iets vragen? Ja? Wat was er met jullie groepje? Ja, dat was wel lastig. Goeie vraag. Ja. Dat weet ik, maar ik bedoel... Het was lastig, maar zo en het lastig. duurde even, want we kwamen er later achter dat je eigenlijk gewoon stil moet staan en moet draaien. ja. En Maar dat toen jullie dan stuurden het jullie woord land niet kunnen herleiden. Land? Ja, maar land, er stond nog eerder raam of drol dan dat er land Nee, stond. want de L was echt heel duidelijk. Zij hadden ook de fout gemaakt, net als ik, dat ze gingen lopen in plaats van draaien. Dus die snapte ik nog wel, maar dat het vervolgens de rest ook allemaal nog misgaat. Volgens mij zat zij gewoon te mollen daar. Maar die L, heb je die L niet gezien? Kunnen we die telefoon er even? Feiten. Zeker. We gaan even tellen. 1000. 1500. 1750. 1850. 2000. Oké. Jij dat gewoon uit je hoofd komen. Je kan weer in je penny penny. Waarom wilde je eigenlijk graag penningmeester worden? Moet ik ook zeggen, ik heb nog geen stuk bij de andere Ja, kant. zo ingewikkeld is het niet hoor. Moeten wij dat? Ja, de sfeer in de groep is op zich wel gewoon goed. Alleen het wantrouwen, paranoïde zijn. It's alive and kicking. Voordat je een Hey, foto maar doorstuurt. jongens, onder de streep zijn jullie het enige groepje die eigenlijk niks heeft bijgedragen. Nee, dat is waar. Wie heeft hier nou een klein beetje lopen saboteren? Dan zou dat voor mij denk ik toch Bridget zijn. Hoewel Maaike dit misschien gewoon wat beter kan spelen. Vanavond gaan we gewoon voor de volle pot, toch? Gaan we gewoon alles. Zullen we dat doen? Ja. Oké, toch. En Rick zei, de mol, succes bij de kraak. Ja. Mol, succes bij de kraak. Wat denken jullie dat we gaan doen? Een kluis. Kan er niet. Ja, zoiets. Ja, dat dacht ik al, kluis. Deze keer met kluis. Dat is wel heel vaak. Kleding. Het is eindelijk een beetje een uniform groepje. Ja, dat denk ik ook niet. Ik vind het wel prettig, ja. Dat herken ik een beetje. Ja, je merkt aan iedereen, er gaat wel iets spannends gebeuren. Iedereen is gewoon een soort van zenuwachtig op dat moment. De kandidaten zijn onderweg naar de Central Market.
Daar mogen ze vannacht inbreken. En als ze daar de meest waardevolle objecten weten te stelen, dan verdienen ze €3000 voor de pot. Acht kandidaten gaan elk 1 voorwerp stelen. Overige 2 kandidaten hebben de instructies voor de kraak en moeten de anderen op de markt begeleiden. Lukt het ze om niet betrapt te worden door de bewakers? Jongens, ik vind het wel echt, sorry, zo sick. Hoe cool. Ja. Dit is toch een helemaal FBI. De essentie van de opdracht is dat we zonder dat we gezien worden items stelen en die items uiteindelijk terugbrengen naar de bus. Over. Toen wij de opdracht kregen om 2 sleutelpersonen aan te wijzen die een beetje in de lead waren, ja, dan is die keuze heel snel gemaakt wat mij betreft. Ray die heeft 100 jaar ervaring in dit soort acties. Maar voordat we die items weg gaan halen, moeten ze geverifieerd worden of ze niet besmet zijn door de mol. Over. Eens even kijken hoe dat gaat. Hoe deze doorgewinterde commando de eterdiscipline gaat waarborgen. De items die we gaan stelen, die liggen in de kraampjes in de markt. En we kunnen zien of ze besmet zijn door de mol, omdat er vingerafdrukken op zitten, die we kunnen zien middels een blacklight. Om die blacklight te activeren, moeten we 2 knoppen tegelijk indrukken. Als er vingerafdrukken op zitten, laten we het item liggen. Zitten er geen vingerafdrukken op, nemen we het item mee. Nou, dit was Oceans 25, waar ik een beetje sturing aan mocht geven. En ik heb verteld wat ik heb willen vertellen. Er zijn ook echt een aantal dingen dat ik denk, dit gaan we niet vertellen. Met name om te zorgen dat de structuur duidelijk blijft, dat mensen geen overload krijgen. Eenmaal gespot, leg je eruit. En wij zoeken zo eenvoudig mogelijke routes voor jullie. Over. Wie willen er starten? Oké. 4. Ja, ik ook wel. Ja. Die knoppen, dat is wel duidelijk, maar... Ik zie hem, ja. Ik snap wat je bedoelt. Hier heb je E082, hier ook E082. Dus deze corresponderen met elkaar. Dus als we deze tegelijkertijd inklikken, dan gaat deze aan. Yes. Let's go. Oké, we zetten hem op weg. Teun, Bridget en ik gingen als eerste het veld in. We hadden rock, paper, scissors. Nou, dat kwam eruit. We hebben allemaal een porto, we moeten uit handen blijven van de beveiligers en we moeten niet besmette voorwerpen mee gaan nemen. En niet met meer dan 3 man in die markthal. Die foto's zie je alleen bedragen staan en nummers. Geen codes en bedragen. En waar is E82? Welke is dat? Ik was wel blij met de map die we hadden, want daar zaten alle attributen in en de waarde ervan. Dus je zag van, oké, dit is €500 waard, dit is €50 waard. En aan de hand daarvan wilden wij natuurlijk de spullen stelen. Munt? Maar die is hartstikke weinig waard, man. Een beker? Ja, maar kijk hier. Een beker en een rood. Is dit allemaal E82? Ja, dit ligt allemaal op 1 kraam. Ah. Teun hier. Hey. Binnen. Oké, Teun. Je gaat nu richting rechtdoor. En geeft even aan wanneer hij niet meer verder kan. Over. Teun hier, over. Ik ga nu. Laag blijven. Teun hier, ik kan niet meer verder, over. Op dat moment wist ik nog niet hoeveel bewakers er aanwezig zouden zijn, hoe die eruit zouden zien. Dus ik was behoorlijk schichtig om me heen aan het kijken. Waar zijn ze? Wat moet ik doen? Degene die geen knop in gaat drukken, die gaat straks op bezoek naar kraampje 1082. Over. Teun hier, moet ik nu naar 5 uur? Over. Ja, je gaat 1 afslag opschuiven naar rechts. En vervolgens rechtdoor. En 2 kruispunten oversteken. Over. Teun hier, ik ben 2 kruispunten overgestoken en ik zie nog geen knop over. Oh, jawel. Aan de rechterkant zou ergens een knop moeten zitten. Over. Teun hier, ik heb hem gevonden. Over. Oké, Teun, wacht. Bridget, over. Ik zie een bewaker. Iedereen stil, er komt beveiliging aan. Wacht.
Je had een view eigenlijk van de plattegrond die ik voor me had, maar dan ook op je scherm via een andere engel. Dat gaf mij de kans om alles goed in de gaten te kunnen houden. Bridget, hij is doorgelopen. Bridget kan weer terug naar waar ze vandaan kwam. Oké. Ik ben nu bij de cirkel. E082 heb ik in het vizier. Oké, verplaats naar kraam 1082, over. Daar ben ik. Bridget. Waar ben jij nu? Over. 082. Dan gaat Sophie nu rechtdoor naar de rotonde. Sophie hier, dat ga ik doen. Ik ben vlakbij Teun trouwens. Oké, dan ga je nu 1 afslag Opschuiven naar rechts. Over. Bedoel je de middelste afslag of die dicht bij het midden van de rotonde? Over. Als je rechtdoor naar de deur kijkt, dan is dat 12 uur voor jou nu. Dan ga je naar 1 uur toe. Over. Ik dacht, ik begreep gewoon niet waar ik naartoe moest. Sta ik goed? Je pakt zo meteen... Nee, dit gaat fout. Wat gaat er verkeerd Dat ze wordt achtervolgd en dat ze blijft wegrennen voor hem. Want ze ziet dat hij achter hem aan... Dat hij veilig achteraan is. Kijk. Die rondjes die ze rennen. Ze moet weg van die locatie weer. Kijk. Ja, maar wat is dit? Gabriel, die ziet wat hij ziet. En die liet mij op een moment de camera zien en zei, ik weet niet wat hier gebeurt. En ik zie uiteindelijk een bewaker. Die wordt achterna gezeten door Sophie. Hij is net steeds een hoekje te laat. Daarom begint hij bijna te rennen. Kijk, zie je het niet? Kijk. Eerst volgen dat je eigenlijk achterna gezeten Wordt door een bewaker. Had allemaal plek om te lopen. Maar die bleef maar rondjes om mij heen lopen. Dus ik zo gebukt al die rondjes lopen. Al die rondjes rennen. Ik was helemaal kapot. Ik ben over. Oh, Sophie is uit het spel. alle stations. Sophie is gepakt. En toen lag ik er als eerste uit. En ik baalde als een stekker. Alle stations, de 2 die binnen zijn blijven zitten. Maaike, wil jij iemand wegsturen? Sam vertrekt nu. Over. Zet hem op, hè? Dat is wel verdacht gedrag, of niet? Ik zweer het je, ze liep achter hem aan. Daarna draaide ze om. Draaide zij ook om en toen gingen ze kat en muis spelen. Sam, loop met de deur in de rug naar de rotonde. Over. Op het moment dat ik naar binnen loop, voelde ik me al een soort Tom Cruise / James Bond. En ik kruip zo door die ruimte. Ik maak nog net geen koprol. Je komt 2 kruisingen over. Ik vond het helemaal geweldig. En rechts voor je op de hoek. Van de eerste kraam die je tegenkomt zit een knop. Over. Gevonden, over. Oké, alle stations. Op mijn teken drukken Teun en Sam de knop in. En kijkt Bridget naar de vingerafdrukken. Over. Bridget, de bewaker loopt nu naar E082. Dus ik kan er nu niet bij. Wachten met de knoppen. Draak, optie 2 is die, hè? Of kelk. Die zijn 2 beker met een oortje. Bridget, mocht jij zometeen een draak zien, dan is de draak de eerste die meegaat. Zonder vingerafdrukken. Oké, kom, nu. Ik heb mijn knop ingedrukt, over. Jongens, de draak kan mee. Ik zag eigenlijk niet, terwijl ik snel keek, iets van vingerafdrukken. Maar ja, hij had gezegd, Redus, pak die draak. Dus ik pak als eerste die draak en ren zo snel mogelijk eigenlijk weer uit de markt. Yes, we allemaal high-fiven. Gutsend high-fiven. Maar die eerste buik was binnen, dus dat was mooi. De tactiek. Teun en Sam blijven bij de knoppen. En we roven deze kraam leeg. Er zit een beveiliger bij mij in de buurt, over. Alle stations. Iedereen let op de eigen veiligheid. Over. Eenmaal binnen zijn zij degene die weten hoe het ervoor staat, niet wij. Dus ik heb gezegd, je veiligheid, daar blijf je zelf voor verantwoordelijk. Ik sta bij E082 over. Op jouw call. Button indrukken nu. Button indrukken nu. Ik ben aan het rennen voor een beveiliger. Sam, zodra het kan, Zelf communiceren. met Nora. Over. Nora, neem de kelk mee als daar geen vingerafdruk op zit. Over.
Is dit een kelk? Ik snap het ook niet. Waarom duurt het zo lang? Wat is daar moeilijk aan? Ik weet niet zo goed hoe ik moet kijken, want er zaten wel vegen op. En het was een beetje vaag allemaal. Uiteindelijk gewoon die gepakt. Ja, en hopen dat het goed is. Maaike, kun jij de volgende klaarzetten, over? Nu gaat Roos klaarstaan. Over. Teun en Sam, blijf scherp. Jullie blijven nog even binnen. Scherp blijven. Jongens, Teun hier, volgens mij is Sam gesnapt. Sam, kun je dit bevestigen? Stilte. Ben je nou gepakt? Of ben je aan het mollen? Ben je aan het saboteren? Is het stil? Hoor je het niet? Is je ding stuk? Je weet het soms niet. Teun hier voor de rest. Sam is er niet meer, over. Sam is er niet meer. Ja, ik zie die beveiliging ook streed richting een kant oplopen, maar ik weet niet of die iemand heeft gezien. Hoort iemand mij? Sam is Snap stuurt 2 nieuwe mensen over. Ik ben eruit. Jij bent mee. Maar daar moet ik heen. Op een gegeven moment mochten Roos en ik het veld in. Ik had wel een gezonde spanning, maar ik zei meteen ook tegen Roos: ga jij dan op zoek naar de knop? Dan ga ik alvast kijken naar welke spullen ik mee kan nemen. Het is dezelfde blok, hè? Er liggen 2 items van €500. Hier, zoekkraam E201, over. Helder. E201. Waar moet ik dan naar heen? Over. Kijk naar de deur waardoor je heen kwam. En ga op 1 uur het pad in. Check, over. Stel je nog in positie, over? Zeker, over. Ray, Roos hier. Ik ben bij E201. Oké, Roos en Teun, stand by. We wachten op Stijn, over. Ik ben bijna bij 1, over. Klopt het? Dat je bij E201 staat, over. Stijn hier. Ik ben bij Roos. Zij is al bij 1. 201, over. Oud-commando die bij de AIVD heeft gezeten. En die ons aanstuurt als een kruk. Naar mijn idee. Stijn, terug naar het midden van de rotonde en kijk met je gezicht naar de deur. Over. Ik ga terug en ik kijk naast. Kijk mijn gezicht naar de deur. Over. Oké, waar je nu naartoe kijkt noemen we 12 uur. Jij neemt de afslag op 1 uur. Steekt 2 kruisingen over. En komt rechts een kraan tegen en meteen een knop. Over. Ik sta daar nog steeds in mijn gang. Ik had daar best veel tijd. Ik ben best veel gaan snuffelen in die markt. Naar jokers, naar vrijstellingen, naar wat ik maar ook kon vinden. Ik vond vooral kattenpoep, afvalzakken, oude slippers, stukken hout. Stijn, waar ben jij? Over. We Stijn nog even op de reservebank moeten zetten, niet? Ja. Dat duurt echt te lang. Stijn hier, ik ben bij de knop. Oké, dank. Roos, zorg dat er licht komt. En neem de kelk. Over. Op 3, 2, 1 en jullie drukken. 3, 1. Check. Licht gaat aan, zitten vingerafdrukken op die kelk, dus die kan ik niet meenemen. Zoek een ronde schijf met een diamantachtig relief. Over. Helder, ik ga zoeken. Roos hier, ik ben af. Is ze af? Ja. Teun, jij oké? Over. Zeker, ik kan hier wel een heel boek gaan lezen over. Ik ben nu binnen bij de deur, over. Nou jongen, mijn ogen waren zo groot als schotels, denk ik. Want ik was helemaal hyper. Ik zei, ik ga naar binnen en ik kreeg het getal E201 binnen. Ik heb Mike hier, ik heb E201 gevonden, over. Oké, hier Ray, ik ga het coördineren. Teun en Stijn, knop indrukken nu. Maaike, zie jij blacklight op de onderwerpen? Over. Ja, over. Ik dacht, ik blijf bewegen. Ik blijf niet bij dat ding, bij die kraam staan. Want als je de hele tijd zo je blind gaat staren op dat ding... je staat opeens die gast achter je. Dus ik denk, nee, dat ga ik niet doen. Ja, geef me een opdracht, over. Zoek naar een rond plakkaat met een soort diamantoppervlakte. Over. Gevonden, over. Zonder vingerafdrukken, over. Ja, over. Terug naar de bus. Terug naar de bus. Iedereen binnen 3 minuten terug in de bus.
Stijn, ik ben gepakt, jongens. Citroën, Fontein. Dus ik heb nog geprobeerd om nog iets te vinden, maar het is me gewoon niet gelukt. Toen dacht ik, oké, damn, dan maar snel terug naar die bus. Allemaal, terug naar de bus. Terug naar de bus, over. In die bus aangekomen zaten daar maar 3 anderen. Nora, Bridget en Maaike. Met maar 3 gestolen items. Een draakje, een schaaltje en een kopje. Ik vond het mager. Goedemorgen is het inmiddels alweer. De boevenbende uitgedund tot 6. Ik ben heel erg benieuwd wat jullie buiten gemaakt hebben. Nora, kom eens naar voren. Een kelkje. Eens even kijken of hier een mol aan gezeten heeft. Let's go. Echt, ik zweer het je. Ik had zo'n sterk. Ik denk, het zal maar net zo zijn dat ik dat item heb gepakt waar wel een vingerafdruk op zat. Het ziet er schoon uit. 250 euro voor de pot. Gefeliciteerd. Dankjewel. Maar gelukkig, met mijn kelkje, 250 euro in de pot. Maaike. Kunnen we omdraaien? Ja, is ook schoon. 350 euro voor de pot. Kijk. 600 euro in totaal. Bridget. De draak. Ik stond heel trots, met opgeheven hoofd, met mijn draakje, vooraan bij Rick. Hij scheen zijn UV-lamp eroverheen. Ja, hier is het heel duidelijk. Hier heeft de mol aan gezeten. Oh ja, Dat precies daar. is Oké. de afdruk van de mol. Nee. En ik dacht ook, wat grappig. Wie heeft die gepakt? Min 750 euro. Min? Min 750 euro. Als de mol eraan gezeten heeft, gaat het geld er weer vanaf. Dat betekent, Ray, bedankt voor jouw expertise als militair, maar ik krijg 150 euro van je. Heb je het bij je? Ik heb dat bij me, ja. Dat had Ray niet gecommuniceerd. Dat als je een bevlekt object meeneemt, dat er dan geld uit de pot wordt genomen. Dankjewel, Rick. Alsjeblieft. Dat was echt hele belangrijke informatie. Want dan denk je wel 3 keer na voordat je zomaar iets pakt. Dan check je het echt 3 keer dubbel. Jullie betrapte medekandidaten, die ga ik morgen om 11 uur bevrijden uit een kluis. Misschien is het wel leuk als jullie daar ook bij zijn om ze op te vangen. Met een beetje mazzel smokkelen ze wat geld mee of wat andere waardevolle objecten. Voor nu, goedenacht en tot morgen. Het spijt me echt. Had je maar... alle kanten bekeken? Nee, maar... Had jij zo gekeken of had jij zo gekeken? Nee, hij stond zo hier bovenop. Ja? Er kwam licht op. Ik kijk. Ja. Ik zie een bewaker daar. Ik pak hem en ben weggerend. Dus je hebt niet gecheckt eigenlijk? Ja, ik heb wel gecheckt, maar... Je hebt hem gezien, maar je hebt niet gecontroleerd. Wist jij dat er... Nee, ik heb dat hem er- niet helemaal onder dat ding als een bewaker eraan komt. Dat gaat. Heb jij gecheckt? Ja, ik heb gecheckt. Ik heb het niet helemaal grondig bestudeerd. Ik denk, ja, hoe ziet jouw wereldchecker eruit dan? Als je bij de douane op Schiphol, voelen ze ook alleen in je oorlellen? En ik weet dat we van tevoren hebben gezegd, er is blacklight en je moet controleren. Ja. Maar hij zei, Bridget, pak de draak. Ja. Ze brengt het gigantisch geloofwaardig. Maar ja, ik kan me er toch niet aan onttrekken dat je dit... Je hebt maar 1 taak te doen. Hoe kun je dit nou niet weten? Wat een vraag, hè? Jij hebt een vraag en jij zegt... Waarom wisten wij niet dat het minder geld oplevert als het slecht Er was? zijn denk ik misschien wel 20 dingen die jullie niet weten, die wij wel wisten. Als we die verteld hadden, hadden we veel te weinig tijd gehad om te gaan werken. Dit is wat je moest weten om dit te doen. Ja. Oké, maar ik vind dit wel vrij belangrijk, want dit nu is het geld uit. Stel voor, Stel voor. Had je beter je best gedaan? Tuurlijk, als ik wist dat er geld uitging, tuurlijk. Dat is vrij essentiële informatie om achter te houden. En vrij kwalijk, want daardoor zijn we dat geld kwijt. En wacht even, slapen zij dus nu in een kluis? Ja. We slapen in een kluis. Maar, er is wel hoop. Want ze kunnen Geld meenemen. of geld Of andere dingen. of andere dingen. Al snel wordt voor ons vieren duidelijk, wij gaan niet terug naar het hotel. Wij nemen een hele andere route.
We hebben geen telefoons, we hebben geen communicatiemiddelen. En het voelde echt, we zitten soort van in de gevangenis. Lieve mensen, overnachten in een kluis, ik kan het niemand aanraden. Het is jullie vast niet ontgaan. In jullie kluis zijn 5 kistjes. De inhoud is zeer waardevol. Opeens klinkt er geluid. En het is via een soort radiootje, via krakend de stem van Rick. Om 11 uur bevrijd ik jullie sowieso uit de kluis. Maar lukt het jullie om eerder te ontsnappen? Dan kunnen jullie de kistjes openen en zelf het pand verlaten. De sleutel van de traliedeur ligt in jullie kluis. In de kluis staan 5 kistjes. 5 kistjes met een soort cryptische opdracht erop. Het is een soort escape room. Sex in the City. Zin in? Het zijn mijn favoriete series. Heeft iemand deze series? 5 doosjes met daarin iets, maar we weten niet precies wat. Er zitten sloten aan, verschillende soorten sloten. Dus je hebt sloten met cijfers, maar ook sloten met letters. En de opdracht was als eerste: zorg dat je die kluis uitkomt. We moeten er eerst uit. Dus En dan mogen we terugkomen in de auto. dus de sleutel. In de gang. Ja, Wat doe jij? Ik heb hem. Ik heb sleutel. Heb je hem? Yes, lekker Roos. Nou, die had ik vrij snel te pakken. Die zat namelijk in de hoorn. Daar had ik echt totaal geluk binnen 3 seconden te pakken. Ja, is een Het slot hier achter. Oké, ja. Got it. Oké. Dus ik die deur open. Nou, hop, naar boven. Wat leuk. Oh, stel voor. Hier, drankjes. Drankjes. 1, 2... Wiens lievelingsdrankjes? Mijne zitten erbij. Deze is voor mij. Je moest steeds informatie uit het restaurant halen om die kistjes mee open te maken. Dus die schilderijen, er was iets met servetten. Er stonden allemaal cocktails waar je iets mee moest. Dit is espresso martini. Dit is gin tonic. Ja, dit is een dirty, hoe noem je dat? Dirty martini gewoon. Martini? Ja, martini. Dry martini. Maar moeten we dit onthouden? Jongens, er staan geboortejaren hier onder de... Hé, dit ben ik. Eeuw! Eeuw! Dit ben ik. Oh, dit ben ik. Nou, dit is echt mijn angst. Hey, Dus ik wie sta staat er er op de niet op. foto? Ik sta Onthoud er niet dit. Roos, Sam, Bridget, Maaike, Ray. En bij die schilderijen jaartallen. Oké, nou, geen idee waar dat goed voor is. Ik heb een sleutel, jongens. Die stop ik in mijn zak. Sleutel? Ja. Wat voor? Mag ik hem zien? Mag ik hem nog serieus 1 keer zien? Kun je erop drukken? Er zit een knopje op. Misschien gaat er iets af. Er gaat iets piepen. Hoorden jullie wat piepen? Nee. Ja, dit is zo'n finder, dat je iets moet zoeken. Sorry, als ik een sleutel vind met een bliepertje eraan, dan zou ik dit doen. Jongens, een sleutel met een bliepertje eraan. Zullen we op het knopje drukken? Kijken wat er gebeurt. Wat doet Roos? Die steekt hem in haar zak. Misschien moeten we naar een van die kluisjes die nu gaat. Zou dat niet moeten? Hier hang jij. Wat? Waar? Met Teun. Maar Teun is van 87. Nee, hij is uit 86. Hey, jongens, dit piept echt niet voor niks hoor, dit. We moeten even naar die kluis. Maar waarheen? Ja, terug. Volgens mij is dit de sleutel van een van die dingen dan. En de rest was nog een beetje zo van, nou, we blijven zoeken. Maar ik denk, ja, ik moet iets met die sleutel, toch? Maar wat staat er op Deze die dingen? tussen de bloemen. Wat staat er op die dingen? Wat piept er? Wat piept er? Dit ding. Maar wat is dit? Ja. Nee. Het vinden van de sleutel van dit is mis in het restaurant. Tafel. Dat mag waarom? Yes. Nee. Deze ook aan. Wacht. Roos nog te goed. Nee. Ja, zeker wel. Nee. Zeker wel. Een joker. Voor mij. Met mijn naam erop. Dus dat is top. Die heb ik alvast binnen. Even rekenen. 81 en volgens mij is Teun uit 60 of 87. 19. 19 plus 19 is 38. 38. Een van die kistjes beneden, daar stond jaartallen Teun plus Roos. En ik zag dat Sophie zat gewoon moeilijk te doen. Die zat op basis van wat zij wist van hoe oud zij waren, zat ze uit te rekenen wat dan de code zou moeten zijn. En ik dacht, ja,
Dat is een typische mollenactie. Help even mee rekenen. Jongens, wat is Sex in the City cocktail? Dit gaat over die cocktails. Wat drinkt James Bond altijd? Shaken not stirred. Shaken not stirred, dat is de martini. Dat is nummer 3. De Big Lebowski, dat weet ik nummer niet. In 1, Sex in the zeker? City is die laatste, dat is die mierzoete. 5? Ja, dat is 5. Ja. Wat is dit? Opdonderen. Nee, daar staat mijn naam op. Stijn. Deze joker had Stijn nog te goed. Mijn kistje ging open. En wat lag daarin? Een joker met daaronder Stijn. €250 voor de pot. En deze joker had Stijn nog te goed. Tafeltje, dekje. Kijk deze, opent de kist. Tafeltje, dekje. Die 3. Een wit servet, een rood servet en een blauw servet. Open deze kist. Kom, wie gaat mee die servetten tellen? Want ik kan deze kom. Wij gaan servetten. Maar dit Wit, is rood, blauw. Wit, rood, blauw. Toen we de eerste 2 jokers tevoorschijn hadden gehaald, toen dacht ik, ja, dit zijn natuurlijk die mensen die kans hadden op een joker. En toen dacht ik heb ook kans op een joker. Dat heeft Rick in mijn oor gefluisterd. In jullie zoektocht naar de mol kunnen alle beetjes helpen. Oké, ik ga ze gewoon allemaal zweet handen, jongen. Fucking hell. De grammofoonplaat opent de kist. Oké, zullen we daar even op focussen? Wit, rood, blauw. Maar dan moet hij. Maar wat is hier dan een. Wat ligt hier om? Tafeltje, dekje. Heb jij nu de sleutel? Ja. Grammofoonplaat. Wat staat erop? De hele tafel eraf slopen. Nee, wacht. Ja. Wat een Eeuw. deceptie. Nee. Plaat opent de kist. Wit plus rood plus blauw. Oh, jaartal! Teun zat op 7 van boven. Waar is de. Maar we kunnen niet alles ontdekken. De jaartallen van Teun en Roos moeten we hebben. De wat? De jaartallen van Teun. Roos is 19. Nee, 81. 98? Nee, maar het staat daar. Nee, maar ik ben niet 1998. Nee, maar we moeten de jaartallen van hier bij elkaar optellen. Oh, dat is het. Oké, dan ben ik wel benieuwd wat er uit die kluis komt. 1998. 1997. Kom, we gaan kijken, want ik vertrouw ze niet daar beneden. Niet. Ik weet het. Nee, 87 plus 98. Ik weet het. Zeg dan hardop, dan draai ik. 3, Maar zeg het nou gewoon hardop. Deel het. 985. Ik had al heel makkelijk het juiste antwoord berekend. En ik zei tegen Sophie, laat mij maar. Ga je. Oké, voor wie is die? Voor wie is die? Maaike. Nou, hij is van mij. Ik heb hem opengemaakt. Nee, Ik heb hem opengemaakt. Nee, auw. Je doet me ziek pijn, bitch. Ik wil ook een joker. Maar goed, dat is niet gelukt. We moeten nog die servetten. Gezeik. Wit, rood, blauw. En ja, op zich begrijp ik dat. Maar ja, hij ging wel echt voor zichzelf. En dat ga ik onthouden. 1, 2, 3, 4. Wat ben je nou aan het doen? Die witte servetten tellen, schat. 4. Heb je hem aangedaan? Ja, ik doe hem aan wat gebeurd is. Eén. Ik snap 2. niet. Oh, we gaan alle witte, alle rode en alle blauwe Ja, schat. tellen. Wit. Help. Nee, wacht. Help. Want dan tel ik het, maar dan weet jij het. Ja. 7. Ja. Wit. Ja. 1 blauw. En nu nog rood. 7, 1 blauw. 7 wit, 1 blauw. Ja. Is dit nou weer voor de muziek? Oké, dus we hebben... Hoeveel hadden we er? Maar Stijn, 7 wit. even. Wij hebben een joker. Als we deze ding openmaken, waarom zouden we dat doen? Dan geven we een van die anderen een joker. We kunnen het toch net doen alsof we deze opdracht niet snappen? Er gebeurt gewoon niks. Die servetten dan. Nu beslissen. Gaan we ze helpen of niet? Ik ga ze niet helpen. Jawel. Nee, hoezo? Echt no way. Ik heb een joker, jij ook. Gooi die servetten neer en zeg dat we het niet snappen. Dan snappen we er geen reet van. Maar dan moeten we het meenemen. Nee, we moeten het meenemen. Want Hoezo? Ze gaan ze zelf na. Nee, maar ze gaan die niet natellen. dan gaan we deze zeggen gewoon- verstoppen. We zeggen gewoon... Welke? Deze rode verstoppen. Je bent echt eng. Oké, we hebben geteld. Hoeveel hadden we? 7 wit, Ja. 1 blauw, Ja? 8... Nee, nu 7 rood. We hebben al geld voor de pot. Wij hebben onze joker. Wat? Servetten. Oh, we moeten dit Ik tellen. denk dat je die moet tellen. Oké. We moeten dit tellen. Zal ik de rode? Tellen. Ik telde 7 Ja. wit. We hebben ze allemaal gepakt. Wat had jij?
beetje kut af en toe. Altijd fijn. Tel maar even na. Nee, wacht, deze nog. Ben jij die muziek aan het draaien boven? Hier. Er moest ook nog een oplossing komen van een plaat, maar dat kon ze allemaal niet vinden. 718? Nee, maar je moet op het eind 1, hè? Blauw. Oh. Dus je moet Oh, gewoon wacht. wit, rood, blauw. Oké, dus wit we hebben was 1 blauwe. 7. Ja. Ik had niet heel veel haast om dat alsnog wel op te lossen. Ik ga nog een keer naar servetten zoeken. Hier, CGN. Maar hoe speel je hem af? Wat zoek je? Kijk of er nog meer servetten zijn. Nee, we hebben ze echt allemaal... Ja, weet ik maar toch. Even checken, Hè? toch? Hierom. Nou, plek voor een servet. En toen kwam Sophie naar boven, die wilde die servetten ook wel eens zien. Die snapte het allemaal niet. Dus zo ging zij zoeken. Toen ben ik een beetje mijn gordijn blijven beschermen. Ik vind het gordijn. Ook niet het gordijn. Wat random dat er muziek afgaat. Hoe moeilijk kan het zijn om een servet te tellen? Sorry. Ik ga nog 1 keer naar boven, want ik geloof er geen kut van dat er niet nog eentje ligt. Of hebben jullie niet goed geteld? Jij zit heel te tellen, maar kan jij wel tellen? Ja, dag. Zullen we de servetten nog een keer natellen? Tegen het einde aan waren wij eigenlijk wel uitgespeeld en kwamen we gewoon met die laatste 2 kwamen we niet verder. De grammofoonplaat open de kist. Dit is een B. Ik heb een hoofdletter B. Ja? Dat is 1B. Ja, maar Ja, oké, maar oké. A en een B-kant. Nee, ja, Ja. dat heeft elke plaat. Het lukte niet om die op te lossen. En de servetten, daar is door iemand gemold. 1, 2. Daar kwamen we verder ook niet uit. Dus meer tijd had ook geen zin gehad. Hallo allemaal, de groep is weer compleet, weliswaar in 2 kampen. Hebben Sam, Stijn, Roos en Sophie jullie prestatie van gisteren weer een beetje goed gemaakt? En daar zagen we onze medekandidaten die inderdaad bevrijd waren uit de kluis. Maar hadden ze ook geld verdiend? En hadden ze misschien jokers of een vrijstelling? Ze moesten zich bevrijden uit een kluis. Met een beetje goede wil en kennis konden ze 5 kisten openen, waarmee ze maximaal €1250 konden verdienen. In iedere kist zat €250 en iets waardevols. Het goede nieuws? Ze hebben 3 kisten weten te openen en ze hebben dus €750 voor de pot verdiend. Hoi. Netjes hoor. Woehoe! Ik zei net al, de groep is weer compleet, maar niet voor lang. Jullie mogen je klaarmaken voor test en eliminatie. Zet hem op. Toen zag je bij iedereen ook gewoon de spanning en de stress. En ook het besef van, hé, dit is een groep van 10. Dit worden er straks 9. Ja, dat doet wel echt veel met je, hoor. Hoeveel hebben jullie verdiend? 2600 nu bij elkaar. We hadden 3 potentieel Jullie hebben geld verdiend? 250, 350 en 750 kunnen verdienen. Maar die 750, dat item, was besmet. Dus dat ging eraf, dus er moest 150 uit de pot. Dus wij hebben geld verdiend. Wij ja. hebben 57. Sam heeft het. En dat is dan de code. Wat is er nog meer gevonden? Nou, 5 kistjes. In allemaal zat €250. En in allemaal zat een joker. Waarschijnlijk die 5 jokers die van helemaal in het begin. Er zaten briefjes met voor wie de jokers waren. En ze tellen ook alleen maar als die persoon het heeft. Stijn heeft een joker. Roos heeft een joker. En Sam heeft een joker. Maar die is niet voor hem, maar die is voor Maaike. Dat Sam Maaike's joker heeft. Dat heb ik natuurlijk wel eventjes aan Maaike verteld. Aan groep. Dus krijgt zij hem nu dan? Nou ja, dan moeten jullie samen maar uitvechten. Maar deze is voor jou. Oh. Dank. Ja, maar ik weet niet. Wat ga je doen, Sam? Wat ga je doen? Ik hou hem vooralsnog even voor mezelf, als je het goed vindt. Oh, je houdt hem. Ja, oké. Dat snap ik. Snap ik ook wel. Want ja, als ik een joker heb, dan heb ik gewoon natuurlijk meer kans om in het spel te blijven. En Sam is natuurlijk iemand die het iedereen onmogelijk wil maken. Keihard. Oeh. En is er nog een manier om jou om een bel te kunnen krijgen? Kunnen we het later over hebben? Leuk. Ja. Misschien in ruil van informatie of in ruil voor iets anders. Het dan uiteindelijk alsnog aan Maaike kan geven. Maar ik ga dat voorlopig nog even niet doen. Maar wie had dat besmette ding dan binnengebracht? Wie? Weet je dat? Als jij dat besmette ding...
Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het gedrag van de mol. Voor degene met de meeste fouten is het spel voorbij. De mol hoeft nooit naar huis. Toen raakte ik wel even lichtelijk in paniek, want waar ik tot voor kort nog wel een idee had wie het eventueel zou kunnen zijn, was dat door deze dag eigenlijk, door deze kraak, helemaal overhoop gegooid. Ray wist als enige, samen met Gabriel, samen met z'n tweeën, wisten dat een besmet item min geld op zou leveren. En verder wist niemand dat, want ze hebben dat niet gecommuniceerd. Ik dacht echt, nu gaat het erop aankomen. Super, super spannend. Maar ik moet ook eerlijk bekennen, het wordt ook wel tijd dat we nu een beetje het kaf van het koren gaan scheiden. En ik heb mijn verdenkingen teruggebracht naar 6 à 7 personen. En daarover wil ik gaan spreiden. Bridget heeft het meeste geld uit de pot doen verdwijnen. Bridget heeft ervoor gezorgd dat de draak niet goed onderzocht was door te kijken in het blacklight. Dan is de draak de eerste die meegaat. Zonder vingerafdrukken. De draak kan mee. En hoezo doe je niet wat je gewoon hebt te doen? Namelijk goed checken of je dat ding meeneemt. Ze verdient zeker een rijtje in mijn mollenpodium. Teun vind ik heel verdacht. We hadden tijdens de kraak Teun ergens neergezet. Daar moest hij blijven. Maar dat was aan de andere kant ook een hele chille positie voor hem. Want ik had hem dus niet in het zicht van mijn camerabeelden. Teun, jij oké? Over? Zeker, ik kan hier wel een heel boek gaan lezen over. Dus dat is een hele lekkere positie. Dus Teun verdenk ik ook zeker. Toch heb ik mezelf voorgenomen om te spreiden. Omdat ik niet de eerste of de laatste zou zijn die hier zit en zegt... ik weet zeker wie het is. En dan als eerste thuis aankomt. Ik denk dat ik deze test wel ga overleven. Omdat ik toch wel wat verdachte dingen heb gezien. En ik stond eigenlijk deze aflevering steeds op de goede plek. Ja, wat dit spel dus met je doet, is je ziet gedrag, je ziet handelingen... waardoor je denkt, nou, dit is echt too obvious. Een mol zou dit nooit zo doen. Maar ja, als de mol dit berekend heeft... dan is dat misschien juist precies wat de mol zou doen. En dat maakt het dat het zo alle kanten op gaat steeds. Ik moet heel goed nadenken waar iedereen stond, wat iedereen aan had, wie welke opdracht deed. En dan ga ik spreiden. En ja, dan hoop ik gewoon dat ik naar de volgende ronde ben, want ik vind het zo leuk. Hoe snoeihard Roos loog tijdens die joker-opdracht. Wij hebben een joker. Als we deze dingen openmaken, waarom zouden we dat doen? Dan geven we een van die anderen een joker. We kunnen het ook net doen alsof we deze opdracht niet snappen. En ze lijkt heel lief en heel netjes. En oh joh, en oh, ik ben een super fanatieke kandidaat. Dat vond ik misschien wel een van de meest verdachte acties tijdens de opdracht. Ja, mijn tactiek wordt bij deze test gewoon spreiden. Kansberekening. Soms kan ik ook best wel een beetje rekenen. En ik heb mijn joker, die ga ik zeker inzetten. Dus dan hoop ik dat ik daarmee de volgende aflevering haal. Ja, ik baal wel echt als een stekker dat er een kans op een joker was en dat ik hem niet heb. Want een joker, het maakt gewoon de kans dat je doorgaat groter. En ik ben hier wel om door te gaan. Maar ik dacht ook, kom maar. Ik wil inmiddels wel weten of ik goed zit. Ik ben gewoon heel erg benieuwd wat hier gaat gebeuren. Er is een mol in jullie groep die jullie zelf hebben gekozen. Die deze taak op het allerlaatste moment op zijn schouders heeft genomen. Of op haar schouders. Dat is moedig en lastig.
Misschien heeft een van jullie al het idee dat een medekandidaat zich sinds de eerste avond anders is gaan gedragen. Om dit spel te kunnen winnen moet je leugens en bedrog doorzien. Wie spreekt er de waarheid en wie niet? Weet de mol zijn streken goed te verbergen? Of speelt hij met vuur? Wie wordt de eerste afvaller? Roos. Stijn. Sam. Sophie. Bridget. De spoeling is wel dun geworden. Maaike. Teun. Wat? Die had ik zo niet zien aankomen. Heftig, man. Go get him, boys. Wij ook? Oh, neem een snap. No. Oh, kut. Oh, Teun. Teun. Kut, sorry. Damn, fuck. Hij wist alles. Hij onthoudt alles. Als hij het leest, hij heeft een fotografisch geheugen. Echt snel. Dit geloof ik gewoon niet. Ik zie aan je gezicht dat je heel erg baalt. Ja. Dit had ik echt niet verwacht. Nee. Nee. Ik was klaar en toen dacht ik, ja, ik heb wat 3 mensen van wie ik echt zeer sterk vermoed had, heb ik gespreid. Maar een van die 3 mensen, of nou ja, alle 3 die mensen, zijn gewoon niet goed. Moet je helemaal naar me kijken? Ja, hey, wat goed, geweldig, geweldig. Ik moet bijna overgeven door naar te kijken. Wat is dit voor freakshow? Ik vond de opdrachten echt ongelooflijk leuk. Ik was knijter fanatiek. Psychologisch is wel een ander verhaal. Ja? Het is, het gaat toch wel, en zeker in dit geval met er is geen mol, er wordt er nu één door jullie gekozen. Dat gaat wel onder je huid zitten. Teun. Jij bent niet de mol. Oké. Mijn lichaam denkt, fijn jongen, ga maar even lekker slapen. Lekker Is slapen. goed zo. Even rusten. Maar mijn hoofd denkt, oh, ik wil nog niet. Ik wil gewoon nog niet dat het klaar is.
Heel erg jammer. Teun, bedankt dat je erbij was. En we gaan elkaar weer zien. Gaan we doen. Oké, Tot ziens. Tot ziens. Let op, zuiver zingen loont. Ik denk dat Freddie Mercury zich omdraait in zijn graf als hij dat hoort. Heel fijn. Sophie, komen jullie? Ik heb op een verlaten vliegveld geslapen. Ik heb op een verlaten vliegveld geslapen. Ik heb op een verlaten vliegveld geslapen. En toen opeens de stoof Sam weg. Er ging natuurlijk van alles door mijn hoofd. Misschien wordt er wel van mol gewisseld.